De vogels hier houden afstand, maar daar weet onze natuurfilmer Tim wel raad mee. Als ik bepaalde dieren wil filmen, dan ga ik eerst nadenken hoe wil ik ze idealitair eigenlijk in beeld hebben. Dus super dichtbij, op ooghoogte, dat je er bijna bij bent als kijker eigenlijk. En ja, aan de hand daarvan ga je een systeempje bedenken. En vaak is dat heel simpel, gewoon met wat hout, wat knutselwerk. Bij dit kistje wil ik dan dat de lens gewoon net boven de grond uitkomt. Dus die graaf ik het kistje een stukje in. En dan heb ik echt op zo'n hoogte film ik dan over de grond heen. Dus dan krijg je super gave beelden. Het is heel uitgestrekt, heel wijd. Je kan zo ver kijken, ook de wolkenpartijen. En ja, het is een beetje een oud-Hollands landschap lijkt het wel. Maar ook één groot moeras, dus je moet oppassen. Als je hier te ver loopt, dan vinden ze je nooit meer terug, denk ik. Reservebatterijtje mee. Ja, en dan krijgt Tim dit voor elkaar. Hele mooie bontbekpleviertjes. Naar eten trappelende meeuwen. En bosruiters.